Beginnen we bij het begin en dan zien we de man van Sleer die juist er wat malheur met de gaffel hier. Maar het zit er al even mooi op en dan is het kleren en dan kan je even zielen op eigen wetter en dat is vanzelf mooi. Deze man die juist er omslaan binnen, die binnen er ik weer. We gaan net eens het lullige vleugeltje zien laten wat ze erop hebben, maar meer wie dat ik net, want dat bleef op dezelfde kant in. Nou zijn we er dus weer. Nou, dan krijgen we een stikker wat valse stads. Wij de route even melden, gewoon naar de wal tussen wat zijn en balk in en dan weer om. En er zit dan een gate en dan ga je weer om. Nee. Diezelfde keer. Dus het is gewoon eigenlijk hin en weer zielen op de Slettemer markt. Nou, laten we maar even naar de echte start zien. Want ja, de tweede start hier zitten de zwarte vlaggen. Dus wie iedereen toch wel wat benauwd. Net de gauw de start komen. Maar op een nijwinder weer een peer die er helemaal onder zit. En Sipo Sisling, Jesjogge. Ja, kom dan toch omheug op tijd. Hij bezocht er wel wat tussen te komen. Maar het slagen dus helemaal net. Want je zit er onder een oor. En dan kom je absoluut net voor. Hij moest dus voordraaien en weer omkomen. Nou ja, het is voor Sibo op Slettemer maar altijd ongewoon. Dan zien we hoe de twee man eigenlijk wel voortgaan. Dat is in eerste instantie Hendrik Keizer, die koer stuurboord en zeker Heerskop. Die kan daar voortkomen. Die gaan naar die Walta en de rest gaat eigenlijk naar de oren Walta. Schitterend uit die Sjogge de Raderhoek en Henk Rechts. Die beziek je voor te komen, maar die gaan elkaar wat in de besnijing en dan sturen ze wat te leeg om goed voor te komen. De Slettemer, maar achter de Staremer langs de Jilles Banstra, die gaat heel goed. Komt Jilles goed bij die tonnen, maar die Slettemer die komt goed. Waarom is achter hem langs gaan? Komt hij erbij? Kan hij om de tonnen komen? Kan Jilles om de tonnen komen? Ja, Jilles kan om de tonnen komen, maar het scheelde net zijn hele volle. En hij moest wat linker erbij daaromheen. En die oren die daveren al jaren oren heen. Eerst dus de Slettemer en daar komt de oren komen daar achterom al jaren. En hij mat kniep. En hij, Jappie Banstra, die shot alles even van, komt het goed? Ja, het komt helemaal correct goed. Maar dan zitten ze wat op het vierde, zesde plak. Als er al je meesken om hem heen gaan. Maar het is een schitterend gezicht hier op de Slettemer. Maar met een prachtige tops cool te vieren. Ja, en Sibo Sisling, ja, die had weer de Slettemer business. Die zit helemaal achteraan in het veld. En die man die komen dan om de tonnen en voor. Nou, dit prachtige beeld had je daarna. Want dan ga je met al die skippen zo wat tegelijk. Wat doet Henk Rechts daar? Naar boven. Loeven. Dan met zeker Heerskop ik. Dan met Hendrik Keizer ik. Komt dat al je goed? Komen die man daar naar bij? Hij loeft maar terug. Dan met de jonge Jasper zelfs omheug. Komen ze goed bij die tonnen? Ja, ze komen goed bij die tonnen. Maar de voordeeltrekker van dit alles, dat is zeker Heerskop. Want die komt dan eerst om de tonnen. De orentonnen, ja, daar gaan de Slettemer eerst om en daarna de Staremer. Maar deze man die komen dus achter hem om de tonnen. En hij maakt daar een uitstekend gebruik van zeker Heerskop. En hij zoen in de wedstrijd net in een westjen eigenlijk. En dat die wel heel verrast. Je ziet hem de Staremer om de tonning en daar wie de Slettemer al om. Dat wie dan de orenkant, want je mij weer beide kanten om. Sibo Sisling komt net echt los nog. Ja, Git wil staren gewoon wat naar voren. Maar dit is gewoon zien maar net als ziel er hier vanzelfs skitter. Nou, je hebt zeker Heerskop komt de eerste om de tonnen. Geen enkel probleem. En hij shot net om en hij hoeft de hele wedstrijd net weer om te zien. Het is eigenlijk wel een lekker gevoel uit die samen wedstrijd te zien kennen. Want daarachter, ja, de klooien ze zelfs om het leven. Die man, daar komt de jonge Jasper aan, daar komt Tony Brundel aan, daar komt die Slettemer aan, daar komt Jelle Talsman, daar komt Hendrik Keizer aan, daar komt de Eelkje aan. En die zitten alweer op elkaar te loeren en op elkaar te passen. En zeker Heerskop die koer dus mooi voortvaren. Maar denk om deze man, Siep Meijer, is intussen onkop komen in het klassement na deze wedstrijd. Want hij bloedt gewoon altijd voor in zielen en had 4 wij de minste punten. Nou, de jongens van Los komen er net helemaal goed terug. Is wel wat verrassend in deze wedstrijd. Je kent ze krek van Los, maar het hier net al te volle oer verzeld. Maar zo wie er altijd spanning verderop in het veld. En dat wie eigenlijk wel aardig om te zien. Dat die skippen net echt los van elkaar komen. Zo maar eens naar Jelle Talsma. Komt wat naar voren, maar het valt niet op wat zien van een kampioen van 2 jaar Lien. Dat hij net meer naar voren komt in de wedstrijden. Want Nota had misschien wat het turen wat oors opstaan. Het kan het goed werden. Nou, en deze man gaat nog altijd voorop. Geen enkel probleem. Shot nog steeds net om. Hoeft ik net om te zien. Er is geen enkel probleem voor hem. Op die, wat zal die mannen mooi... Dat zal Raas wel vertellen hoe mooi die wedstrijd weer. Er komt Siep Meijer achterom en er komt Tony Brundel achterom. Die hier een geweldig
volle duel. Dan zie je die Slettemer en Walter de Vries. En dan komt de rest. En ja, ik moet eerlijk zeggen dat Jilles Banstra dat wel lang volhouden hier. Om daarvoor al die mannen te blijven. Die voelen maar on en die voelen maar on. Maar hij bleef er hult niet voor. En Henk Rechts kwam dichter bij Tony Brundle. En die woer wil zien dat er daar in de richting kwam. En Tony Brundle die kon op een gegeven moment net eens meer vooruit zien. Die kon alleen maar achteruit zien. En weer die Staremer bij de tonnen. Die kon met krek voorhouden. Maar hij kon keurig die kruisrakjes zielen. Nou, dat wie het belangrijkste verzeld. En ja, dan kwam dat vreselijke eind van de wien. En dan kwamen die al die grote tuigen weer. Maar hij kon het krek voorhouden. Nou, dat wie toch wel schitterend. Nou, hier show je me even dat Jelle Talsma om heugel loopt. Maar dat mij net waar bij de loert in de vak, want er valt een man op boord, zeggen hem krekken. Maar ja, misschien show hem net goed. Nou ja, je leidt het dan in het water. En die moet er even zwemmen, jonken de loerte die te brutsen is. En ik moet zeggen dat ze kwamen weer om. Loerte kwam weer aan boord, man kwam weer aan boord. En ja, dan de echte skippers natuurlijk, die gaan nogal loerten onder de loeken lezen. De kist loeken werd dicht en de loerte er weer in. En dan kan je weer verder, want de wedstrijd die ging alsmaar verder en verder in spanning. Sibo Sieseling kwam naar voren. En dat weer de man die uiteindelijk de Staremer Jilles Banstra bedriegen, zouden naar langs komen. Nou, hij zei om, ja, hier geen enkele ellende. De eerste keer dat Rom zei en toen op wij naar de finish. En dan wie het feestje er van Sikke Heerskop en Simon. De dek wordt haast in twa staan, zo mooi wie dat. Nou, schitterend. Het is een echt feestje. Nou, dan zien we nog de twat is de Jilles Siepeyer. En dan komen deze beide mannen, Henk Rechts en Tony Brundle. En die schreeuwen elkaar, die hebben protestvlaggen in de hand. Want ja, de loeven of net loeven, mij dat wol, mij dat net. Nou, Henk Rechts zoekt maar beliers. En dus wordt hij treden Tony Brundle. En de ridder Tiger gelukkig mij. En bij Henk Rechts aan boord beginnen ze helemaal net zo gelukkig. Maar ja, meer zie je er net in. Vierde plakje. En de rest van het verhaal? Nou ja, hoe het precies uitkomt met deze man, dat moet Joeke vertellen. Ja, de eerste fjouwer neemde Elke dus al. Dus we beginnen verder. Maar vier, dat waren Walter de Vries, Sibo Sieseling op een zesde plak toch nog. Jeroen de Vos Sander, dan Jilles Banstra op een achtste plak. En dan komen we op de tweede side. Die werd onvierd terug Delmer Los. Geven verder naar onder een taal Michiel Kalsbeek, Henk Keizer, Kees Jonker, Gele Tarema, Sietemeter. Dan op een 15e plak Jelle Talsma. En op de 16e Freddy van der Heijden. Alweer een soort punten onder de broek. Dat maakt het dit klassement. Siep Meijer die zit op nummer 1. Tolwe komen Johan. Sibo Sieseling komt er achterom. Maar Santje komen Johan. Dan Henk Rechts op een derde plak. Tom Brundle vierde. 5 Walter de Vries, 6 Jeroen de Vos, dan Jelle Talsma op een zonderplak en Sikke Heerskop op een achtste plak. Maar een kom Jochen achter de namen. Jochen Kees Jonker heb ik hier verder onder een Delme Los, de regerend kampioen. Op een tiende plak net zo goed dan Sietemeter, Gerard Tarema, Michiel Kalsbeek. En dan 14, 15 en 16 hier Banstra, Keizer en Freddy van der Heijden.